Lei. Hoi, Imke, Lei Speelberg. Imke, zou je plaats willen nemen op deze rode stoel en dan wat willen vertellen over jezelf? Is goed, kom maar binnen, Lei. Gaan we doen. Ja? Jo. Imke, vertel eens wat over jezelf, wie je bent, wat je doet. Nou, ik ben Imke Emons, kom uit Horst, woon ik ook. Ja. En ik ben mama. Ja. Mama van? Een tweeling, Xavi en Fleur. Ja. Ja. En die zijn nou bij? Die zijn nou even bij opa en oma. Een beetje rust. Even rust, ik moest even het raam doen zoals je net zag. Dus Ja. ja. En je hebt 2 hondjes? 2 chihuahuas, ja. Ja, Gucci en Dior. Eentje zit hier nou gezellig bij jou. En eentje horen we vanaf boven. Die horen we even vanaf boven, ja, want anders blaft hij te veel als er te veel mensen zijn. Ja. En vertel eens wat over jezelf. Wat heb je zoal gedaan in je leven? Heel veel. Ik heb heel veel gedaan. Nou, ik heb, toen ik echt jong was, ben ik naar de kappersopleiding gegaan. Heb ik afgerond. Ik ben in de tussentijd naar Amsterdam naar school gegaan. Heb ik make-up, visagie uitgebreid gestudeerd. En in die opleiding ben ik al gaan werken in Amsterdam. Dat ging ontzettend goed. Ik kwam uiteindelijk in de business van televisie, films, magazines en alles terecht. En dat werd alleen maar mooier, want mijn eerste publicatie was gelijk een cover van een magazine. En dat is normaal best wel moeilijk om dat te behalen. Maar dat lukte dus in 1 keer. En van het een kwam het ander. En uiteindelijk kreeg ik een management daarin. En die hadden onder andere Goede Tijden en Onderweg naar Morgen. Waardoor ik dus heel vaak ingezet werd als die bekende Nederlanders wat hadden. En ja, zo rolde ik er wat in. En woonde je toen hier in Horst? Of, Ik heb een hele tijd in Amsterdam gezeten, maar ik moet wel zeggen, ik bijna altijd terugkwam. Ik heb zelfs op een gegeven moment een filmopname gehad, ook met de bekende Nederlands, maar het was een internationale film. En dan waren wij 's nachts om 2 uur klaar en ben ik toch terug naar huis gereden. En als het dan 's morgens moest ik er dan weer zijn om 1 uurtje of 9 geloof ik dat het was. Dus voor die enkele uurtjes kwam ik toch terug naar Horst. Ja. En waarom? Ik heb geen idee, maar op een of andere manier heb ik wat meer rust hier dan dat ik daar had. Dus, ja. En toen, want dat doe je niet meer? Nee, daarna heb ik nog in het Parkhotel gezeten, hier in Horst. Ja. Dat heb ik 1 januari 2012 heb ik dat teruggegeven aan het Parkhotel. Ja. En ik ben toen voor een Duits bedrijf gaan werken uit Baden-Baden. En die hadden allemaal hele exclusieve merken. En dat heb ik een tijdje gedaan. Alleen helaas, het bedrijf ging failliet. Dat was even minder, maar voor mij ook wel even fijn. Want ik dacht, nou ik heb zoveel gewerkt, ik heb zo alles gedaan. Ik heb wel even rust nodig. En nou, dat heb ik dus ook gedaan en van het een kwam het ander en toen kwamen er 2 prachtige kindjes. Maar die komen er niet vanzelf? Ik neem nee, aan dat je die kwamen niet vanzelf. Nee, jouw vriend, jouw man, die is er ook? Ja. Ik heb al 15 jaar een man. Ja. Of althans, we zijn nu sinds 2012 getrouwd, dus dan is het echt man. En die werkt gewoon bij Hotraco hier in Horst, of gewoon. Ja. Maar die heeft dat ook altijd blijven doen, werkt er al bijna 15 jaar. En vandaar dat ik ook eigenlijk de reden had om hier te blijven, want het is toch wel Horst. Ja. En het is nergens beter wonen dan in Horst. Nou, zoiets zou je eigenlijk dan wel zeggen, als je altijd terugkomt en een soort van magneet, en dan kom je toch weer terug naar Horst. Ja, maar het goed wonen is, dat verblijf je hier eigenlijk. Ja, precies. Ja. Hey, en toen kwamen de tweeling, hè? Ja, toen kwam de tweeling. En toen ging het even iets anders dan we verwacht hadden. Want? Nou, ik had al een maandje behoorlijk last van dat ik me niet zo lekker voelde tijdens de zwangerschap. En dat werd... in het begin ging het allemaal super en ik had helemaal niks. Ik had geen zwangerschapmisselijkheid en dat zeggen ze normaal dat je dat met een tweeling heel erg hebt. Maar bij mij kwamen de klachten pas rond de 29 weken en toen werd het eigenlijk steeds erger en erger en erger. Ik ben op een gegeven moment zelfs met mijn vader naar het ziekenhuis gegaan
Ik kon er niet meer lopen, ik kon er niet meer bewegen, ik kon alleen maar plat liggen. En zo ziek was ik eigenlijk. Ja. Maar dat werd niet helemaal, dat werd niet helemaal gezien, zal ik het zo zeggen. En 's avonds ging het toch mis, de vliezen braken al. En met spoed zijn wij toen naar het ziekenhuis moeten. Maar tijdens die rit had ik al persweeën en alles. Dus ik kwam echt heel heftig het ziekenhuis in. En toen zijn de kinderen geboren en dat was in eerste instantie leek alles goed te gaan. Maar helaas was ons zoontje toen dus niet zo goed als dat ik dacht. En omdat het een keizersnede, een spoedkeizersnede was geworden, zijn de kinderen gaan daarna altijd eventjes weg. Ze waren ook te vroeg geboren. En die hebben ze meegenomen. En achteraf kreeg ik dus te horen dat ons zoontje dus niet helemaal zo goed was als dat ik voor ogen had. Ja, wat betekent dat concreet niet zo goed? Ja, dat betekende dat hij een ernstige hartafwijking had. Ja. En dat wisten ze nog niet 100% zeker, maar dat was hoogstwaarschijnlijk was het dat. En als het dat zou zijn, dan betekende dat hij alleen maar kon blijven leven als dat hij echt een open hartoperatie zou krijgen. En aangezien hij zo ontzettend klein was, ja, was het echt niet goed. En het moest. Op een gegeven moment kon het niet meer anders. En met nog geen 2 kilo lag hij toen op de open hartoperatietafel, zal ik maar zeggen. En is hij geopereerd geworden. En is je daar goed uitgekomen? Nou, helaas is die operatie heel erg goed gegaan. Want de dag voor de operatie zei de chirurg van, ik heb nog nooit zo'n klein kindje geopereerd aan een open hartoperatie. Dus als dit het hem ook gaat worden, dan hebben jullie echt geluk. Want ik kan jullie niks beloven en ik wil jullie ook geen hoop geven. De dag daarna was het toch heel goed gegaan. En dan heb je nog 72 uur die heel belangrijk zijn. En daar zijn we ook goed doorheen gekomen. Alleen een week daarna begon de ellende weer. En toen bleek ons zoontje achteraf gezien een blinde darm in zijn lies te hebben. Ja. En dat is helemaal afgestorven en ontstoken en buikvlies geknapt en allerlei toeters en bellen. Allemaal toestanden? Ja, heel veel toestanden. Ja, dat is echt, dat is niet zo leuk geweest. En dat resulteert in tot de dag van vandaag dat hij nog, kom maar, ik pak even goedje over. Dat resulteert dat hij tot de dag van vandaag nog heel veel zorgen nodig heeft. En doordat hij zo klein was, hebben ze dus alles wat er met zijn open hartoperatie is gebeurd, allemaal aan de kant moeten leggen. En dat betekent dat alles wat aan de linkerkant terug is moeten leggen op zijn luchtpijp en longen duwt. Dus daardoor is hij best wel benauwd. En vooral met griepen, wat je nu in dit seizoen heel erg hebt, gaat dat niet zo goed. En eten, dat gaat ook niet zo goed, want als wij buikpijn hebben, hoeven wij ook niet te eten. Dus hij denkt zelf, ik hoef ook niet te eten, want ik heb altijd buikpijn. En dan heb je nog dat zijn ontlasting sinds die dag niet meer vanzelf komt. Dus daar moet je hem ook bij helpen. En hoe oud is de tweeling nu? Ze zijn nu, in oktober zijn ze 2 geworden. Dus nog best wel klein. Maar het gaat wel met stapjes vooruit? Ja, het blijft eigenlijk continu nu hetzelfde. En dat vind ik al prettig, want dan is het gewoon duidelijk wat er gebeuren moet. En dat is gewoon fijner. Zeg Emke, maar dan moet je toch, dat moet er een enorme impact hebben op jou en je man. Ja. Als je zoiets meemaakt. Ja, mijn man die heeft 7 maanden in het ziekenhuis gezeten bij ons zoontje. En als je dan tot 3 maal toe ziet dat je kindje een hartstilstand krijgt, dan doet dat heel veel met je. En ik ben zelf op een gegeven moment na een maand uit het ziekenhuis gegaan. Ik ben toen iedere dag op en neer gegaan. Dus mijn dochtertje die zat bij mijn ouders overdag. En ik had daar 's avonds, 's morgens en 's nachts. En verder ben ik iedere keer op en neer gereden. En ik zag op een gegeven moment echt dat mijn man echt heel erg aan het aftakelen was. Dus dat resulteerde in dat toen wij thuis kwamen, hij ook zo op was, is gelijk weer gaan werken en gelijk weer alles gaan doen. Maar ondertussen al zijn gevoel een beetje weg aan het stoppen. En dat trok hij niet meer. Dus die is op een gegeven moment zo ingestort dat ik hem in de gang op de grond vond, helemaal in elkaar gezakt dat hij niet meer kon. En dan voelt iemand echt als steen aan en zegt ik heb geen gevoel meer, ik ben op, ik kan niet meer. Ja, en dan heb je zoveel ellende gehad. En dan krijg je dat er ook nog bij. En dat betekent dus dat mijn man inmiddels nu al 2 keer in opname heeft gezeten, heel veel behandelingen heeft gehad.
ook met heel veel wachtlijsten te maken had. Maar hoe ga jij daar dan mee om? Want ik bedoel, dat kan je toch nooit in de koude kleren gaan zetten? Nee, maar dat gaat mij ook zeker niet in de koude kleren zetten. Maar aan de ene kant zie ik ook wel het mooie van de kinderen. En hoe mooi die het doen en hoe goed dat Xavi zich hersteld heeft na alles wat hij heeft meegemaakt. En de lachjes die je terugkrijgt en alles wat ik doe, dat ze dat nadoen. Ja, dan kan ik dat niet anders... Daar kan ik mijn hoofd niet laten hangen als ik zo'n krachtkinderen heb, zou ik maar zeggen. Dus dat houdt mij heel erg op de been. En ik moet wel eerlijk zeggen, ik denk als dat mijn man niet ingestort was, dat ik misschien wel even een momentje zo had gehad van, trekt ook niet meer. Maar ja, nu is het een soort van overleving. Want dan heb je hem dus op automatische piloot staan volgens mij. Precies, ja. Want uiteindelijk zal er iemand moeten zijn die rechtop blijft staan. Ja, precies. En dat was ik. En ik had daar ook geen keuze in. En dan kun je 2 dingen doen. Of je gaat dan er helemaal in op en ik trek het ook niet meer. Of je gaat door en... Maar ja, het is natuurlijk niet altijd makkelijk, hè, Lei. Als je dan een man hebt die op een gegeven moment zijn eigen niet meer kan scheren, niet meer kan douchen, dan ben je echt ver heen. En als je je man zo absoluut niet kent, want ja, ik ken hem natuurlijk al heel lang, dan kan ik ook niet tegen hem zeggen, als hij er altijd zo voor mij is geweest, om te zeggen van jongen, zoek jij het maar uit en tot ziens. Ja, maar hoe pak je je dan zelf op? Ik heb geen idee, Lei. Ik heb geen idee. Ik denk dat het een beetje in mijn genen zit. Waar haal je dan de brandstof vandaan om toch te zeggen van, ja, ik help je? Ja, weet ik niet. Ik moet wel zeggen, ik heb op een gegeven moment in juni 2015, dus vorig jaar, kwam Puur Geluk van RTL. Ja. En toen op dat moment zat ik er wel een beetje doorheen. We hadden een hele zware opname een week vooraf gehad. En Xavi die weer 2 keer toe in een week tijd op de OK lag. En toen had ik het wel even zwaar. En vooral omdat we onze auto hadden moeten verkopen, want we hadden het eerst heel goed. Maar een zorgkindje, dat kost gewoon heel veel geld. Mensen hebben dat niet echt in de gaten, dat een Ronald McDonald's huis en alles wat in het ziekenhuis gebeurt gewoon heel veel geld kost. Het parkeren kost al in Utrecht 27,50 per dag. Dus dat lijkt wel een opname. Hè? Ja, precies. Het is gewoon ontzettend duur. En dat zien heel weinig mensen. En in juni bleek dus dat ik een tijdje al gevolgd was door RTL. Al vanaf februari hadden ze mij blijkbaar gevolgd. En die hebben het een en ander bekeken en toen hebben wij een auto gekregen. Dat was op een ontzettend leuke manier. Ik weet niet of je dat hebt gezien. Tuurlijk heb ik dat gezien. Ja, precies. Dus dat was echt super leuk. En ik heb daarna toch wel wat energie gekregen. Ik denk, kijk, ik sta er ook niet alleen voor. Ja. Want dat is het wat ik wel een tijdje heb gehad. Maar had jij dat gevoel wel dan? Dat je er alleen voor stond? Ik heb dat wel eens gehad, ja. Want hier thuis sta je er dan ook alleen voor. Ik heb een tweeling, ik heb 2 hondjes, die kunnen mij niet helpen. En die tweeling die kon ook nog zelf niks. En mijn man kon ook niks meer. En dan sta je er wel een beetje alleen voor. Dan heb je wel je ouders en die helpen me ontzettend goed. En ik heb lieve vriendinnen en ik heb wel lieve mensen om me heen. Maar uiteindelijk doe ik hier de deur dicht en dan sta ik alleen. Ja. En dat vond ik soms heel moeilijk. En vooral vond ik het moeilijk omdat heel weinig mensen zich beseffen hoe heftig het is als iemand de kluts kwijt is. En dat was mijn man. En hoe heftig het is dat als je zoontje wat heeft, ja, dat had hij. Ja. En daar draaide ik eigenlijk alleen voor. En als het dan toch nog blijkt dat je, en de financiële problemen die dan op een gegeven moment komen, dat je dan moet kiezen van nou dan doe ik de auto maar weg en dan gaan we maar voort met de trein. Ja, dat is iets wat je dan niet zo graag eigenlijk beslist. Dan is het toch eigenlijk wel typisch datgene dat toen het jou voor de vent ging, om het zo maar eens te zeggen, je had een mooie job in Hilversum, noem maar op, dat het eigenlijk vanaf de tijd dat je na de RTL-tijd, om het zo maar eens te zeggen, dat het toen eigenlijk van alle kanten bergafwaarts is gegaan. Ja, dat is ook echt zo. Wat je dus niet zelf in de hand had. Het overkwam je. Ja, dat is. Ja, precies. Ik ging ontzettend goed. Ik heb de hele wereld gezien voor mijn werk bijna. Ik ben van Mexico tot Parijs heb ik gestaan met de Fashion Week. Dan ga je super goed. En dan moet ik eerlijk zeggen, Lei, daar denk ik ook nog wel eens aan terug. Dat ik denk van jeetje, wat had ik een ander leven. Maar ja. Maar dit leven is ook goed.
dit leven is ook mooi. Ik ben nu een moeder en ik heb heel veel geleerd in die 2 jaar dat ik die lieve kindjes heb. En ook met mijn man. En ja, ik zou voor nu gewoon niet meer willen ruilen natuurlijk. Ik hoop wel dat als de kinderen straks naar school gaan en als het met mijn zoontje wat beter gaat, dat ik ook wel weer mijn ding kan pakken. Maar ik heb altijd gezegd, ik doe het goed of ik doe het niet. En ik ga niet, mijn gezin gaat nu voor. Eigenlijk ben je de topmantelzorgster van Horst, hè? Ja, dat weet ik niet, Lei. Ik denk dat er heel veel mensen hebben. Wij zien niet alles. Nee. Heel lang heb ik ook mijn mond gehouden en ook maar gezegd, nee, alles gaat goed. Het is eigenlijk verborgen verdriet, want je voelt je verlaten. Ja. Zeg Emke, nou, we gaan zo afsluiten. Maar jij hebt ook zelf een stichting in het leven geroepen. Ja. Kun je daar heel kort iets over vertellen? Ik probeer heel kort te vertellen, Lei. Ik heb na die uitzending van RTL 4, Puur Geluk, heb ik heel veel mailtjes gekregen van Imke, op welke manier kunnen wij jou helpen? Ja. Maar ik vond op dat moment dat ik genoeg geholpen was, want ik had een auto gekregen en ik denk, ik kan niet nog meer gaan vragen, dat is niet hoe ik ben. Ja. Ik had al een tijdje het idee om een stichting te gaan starten voor juist ouders die in een soortgelijke situatie zitten. Ja, precies. Ja. En die zijn er helaas heel veel in Nederland. En ik dacht, al die mailtjes die ik nou krijg voor mij, die kan ik misschien wel gebruiken voor iets wat ik op kan starten voor die mensen. En als ik iets doe, dan doe ik het goed. En dat heb ik ook gedaan. Ik heb het in juli officieel kunnen laten maken door een bekende Nederlander die alles vergoed heeft via de notaris. En van het ene kwam het ander. Daar hebben we een lancering gehouden in Scheveningen. Een lancering van? Van de stichting. En hoe heet de stichting? Stichting Liva. Liva? Ja. En dat staat voor? Nou, Liva staat voor meerdere dingen. Ik vind het allereerst heel lief klinken. En als je het terug gaat kijken wat Liva precies is het altijd blijven leven, altijd sterk blijven. Maar het mooiste van alles vind ik dat Liva afgeleid is van het woord olijfboom. En als ik dan weer kijk, een olijfboom die is heel sterk en heel krachtig en die wordt heel oud. En denk ik, als ik nu mij in die jaren moet vergelijken met een boom of met iets, dan denk ik wel dat ik een olijfboom ben. Als ik zie hoeveel ik heb moeten doorstaan, dan moest ik wel een olijfboom zijn, anders dan stond ik niet meer rechtop. Dus ik vond dat wel een hele mooie naam. Hè? Gucci, dat vonden we mooi, hè? Dus als kwam ik dus op de naam van Liva. Ja. Nou, misschien is dat wel kenmerkend voor jou. Ja. Door blijven gaan. Ja. Ja, en ik zie heel veel mensen die in deze situatie zitten en die toch hun hoofd laten hangen omdat ze tegen alles aanlopen en niet meer weten waar ze het moeten zoeken. En dat heb ik zelf ook gehad, alleen ik heb mijn hoofd niet laten hangen. Ik ben wel doorgegaan. Ik probeer nu die gezinnen allemaal te helpen op de een of andere manier, samen natuurlijk met alle vrijwilligers, zodat hun ook rechtop kunnen blijven staan. En dat is natuurlijk ook hetgene wat jou siert. En wat jou ook in zijn totaliteit sterk maakt binnen jouw gezin. Als eigenlijk toeverlaat, want zo mag je het van noemen. Ja. Emke, als er mensen zijn die iets meer willen weten over deze fantastische stichting Liva, kunnen natuurlijk altijd even googlen. Ja, ze mogen altijd googlen. Eén ding wat heel belangrijk is dat niemand bij de stichting geld verdient. En dat vind ik heel belangrijk om te zeggen, want als je ziet, de Nederlandse stichting, de directie heeft heel veel geld. Ik heb besloten om 0 euro basis dit te doen. We zijn een officiële stichting aangemeld bij de Belastingdienst. Dus we hebben een ambi-status. En iedereen kan kijken op www.stichtingliva.nl. En dan komt dat goed. Dank je wel voor het mooie gesprek. Ja. En ik wens jou heel veel sterkte en heel veel succes. Dankjewel, Lei. Handje, voetje. Oh, kijk.